Welkom bij Man & Machine medische toetsenborden en muizen. Ik wil je graag eerst iets vertellen over de voordelen van onze toetsenborden. Je kunt ze volledig desinfecteren met bijvoorbeeld alcohol of een chloroplossing. Je mag ze compleet onderdompelen. Ze typen heel erg prettig. Je hoeft ze niet los te koppelen als je ze wil schoonmaken. Ze zijn hygiënisch wit, elektrisch veilig en ook schokbestendig. Man & Machine lanceert haar derde generatie medische toetsenborden op de zorg en ICT. De vormgeving van de siliconen top is veranderd met plattere toetsen en een strakkere toetsaanslag. Hierdoor wordt de ruimte tussen de toetsen geminimaliseerd voor optimaal schoonmaakgemak, maar u behoudt nog steeds het gemak van blind typen en een prettige toetsaanslag. Ook gebruiken wij in deze nieuwe generatie toetsenborden een nieuwe, geavanceerde microprocessor die nieuwe mogelijkheden biedt die nog niet eerder beschikbaar waren voor medische toetsenborden. Zo kun je bijvoorbeeld zien als het toetsenbord vergrendeld is. Dan lichten de toetsen met slotsymbooltjes op. De mogelijkheid het toetsenbord te vergrendelen is sowieso heel handig. Je kunt het toetsenbord dan reinigen op de zorgwerkplek zonder uit te loggen of programma's af te sluiten. Je hoeft alleen maar de 2 controltoetsen 3 seconden in te drukken en je kunt over de toetsen heen poetsen zonder dat er iets gebeurt. Op dezelfde manier deblokkeer je het toetsenbord ook weer. Een andere eigenschap die we dankzij de nieuwe processor kunnen bieden, is dat toetsenborden met backlight op exact de gewenste lichtsterkte kunnen worden ingesteld. Bovendien onthoudt het toetsenbord deze instelling. Ook kan Man & Machine de instelling van de toetsenborden op maat programmeren als u dat wilt, zodat u zelf toetsen kunt toewijzen met een speciale functie. Onze derde generatie toetsenborden pakt ook een van de grootste uitdagingen aan waar siliconen toetsenborden in de medische omgeving mee te maken hebben. In de omgeving waar de toetsenborden worden gebruikt, wordt ook veel handalcohol gebruikt. Daar zitten ingrediënten in die schadelijk zijn voor het siliconen rubber. Dus als ze daarmee in contact komen, gaan ze minder lang mee. Het nieuwe ontwerp beschermt de toetsenborden hier beter tegen. In deze derde generatie toetsenborden gebruikt Man & Machine opnieuw geen antimicrobiële coatings. We hebben namelijk grote twijfels bij deze coatings. Zo zijn er onderzoeken waaruit blijkt dat personeel minder vaak schoonmaakt als ze zien dat oppervlakken een antimicrobiële coating hebben, terwijl de coatings niet zo bedoeld zijn. Ook zijn er onderzoeken die wijzen op potentieel gevaar voor de gezondheid en het milieu. Daarom is ons bedrijf actief tegenstander van deze technologie. Liever vragen wij aandacht voor het schoonmaken van toetsenborden na elk patiëntencontact. Kijk daarom ook naar onze presentatie over het desinfecteren van toetsenborden. Welkom bij de schoonmaakpresentatie van het medische toetsenbord met de beste toetsaanslag. Het toetsenbord van Man & Machine. Wist u dat het wordt aanbevolen om dezelfde infectiepreventiemaatregelen te handhaven voor de omgang met computerhardware als die voor de omgang met patiënten? Man & Machine presenteert toetsenborden, muizen en beschermhoezen voor de medische omgeving. Al meer dan 10 jaar richten we ons op de ontwikkeling van toetsenborden voor de medische omgeving. Toetsenborden en muizen hoeven geen verzamelplaats van ziekteverwekkende bacteriën te zijn. Profiteer van onze ervaring op het gebied van infectiepreventie op de computerwerkplek. Al onze siliconen toetsenborden en muizen voldoen aan de 7 eisen die wij opgesteld hebben voor een medisch toetsenbord. 1. Volledig afgesloten. Vuil, virussen en bacteriën kunnen niet onder de toetsen terechtkomen of in naadjes en openingen nestelen. U kunt het product veilig sprayen, afspoelen, onderdompelen en zelfs blootstellen aan waterstofperoxide in de dampfase. 2. Desinfecteerbaar. Het toetsenbord is bestand tegen producten voor de desinfectie van oppervlakken. Onze unieke Silk Touch coating beschermt de toetsopdruk langdurig. 3. Gebruiksvriendelijk. Onze toetsenborden en muizen worden alom gewaardeerd vanwege de onovertroffen toetsaanslag.
4. Hygiënisch wit. Een bloedspetter of ander vuil is direct zichtbaar op een witte achtergrond, zodat in geval van verontreiniging snel gereageerd kan worden. Vijf. Blokkeerbaar. Uitloggen of afsluiten is niet nodig om uw toetsenbord te kunnen schoonmaken. U blokkeert de toetsaanslag en beschermt zo uw softwareinstellingen en patiëntengegevens voor snel tussendoor reinigen op de zorgwerkplek. 6. Elektrisch veilig. Onze toetsenborden worden getest voor alle specificaties uit de EN 60601 derde editienorm voor medische elektrische hulpmiddelen, voor zoverre die relevant zijn voor toetsenborden. 7. Valbestendig. Door de robuuste behuizing kan het toetsenbord tegen een stootje. Mag ik aandacht voor de reinigings- en desinfectievoorschriften? Laat ik eerst uitleggen hoe het vergrendelen van het toetsenbord werkt, de zogenaamde TrueLock. Het is niet nodig om programma's af te sluiten of toetsenbord en muis los te koppelen als u deze gaat schoonmaken. Druk eenvoudigweg beide controltoetsen 3 seconden in om het toetsenbord te blokkeren. Of vergrendel door de toets met het slotsymbool 3 seconden in te drukken. De toetsen zijn nu uitgeschakeld en u kunt veilig schoonmaken. Op dezelfde manier kunt u de toetsen ook weer inschakelen, zodat u weer kunt typen. Dit zijn de toegestane schoonmaakmethodes. U mag het product afnemen met een zachte doek, zoals een microvezeldoek of wegwerpdoekje, met een zachte borstel met de zachtheid van een verfkwast of met een spons. Gebruik beslist geen schuursponsjes of ander ruw materiaal. U mag een spray gebruiken op het product. U mag het product onderdompelen. U mag het product afspoelen. U mag het product ook blootstellen aan waterstofperoxide in de dampfase. Dit zijn de toegestane reinigings- en desinfectiemiddelen. Water en zeep. Op chloorbasis, maar niet meer dan 10.000 ppm chloor. Op formaldehydebasis, maar niet meer dan 37.000 ppm. Op alcoholbasis. Op glutaraldehydebasis. Op fenolbasis. Oxidanten, zoals waterstofperoxide, maar niet meer dan 3000 ppm. En quaternair ammonium. Er is een aantal restricties. De USB-aansluiting mag niet worden ondergedompeld. Wilt u dit toch kunnen doen, dan zijn USB-kapjes op verzoek verkrijgbaar. Volg altijd de instructies van de leverancier van uw reinigings- of desinfectieproduct. Gebruik geen middelen op basis van petroleum, zoals aceton. Gebruik ook geen schurende reinigingsmiddelen, zoals schuursponsjes, harde borstels en dergelijke. Stel het product niet bloot aan temperaturen boven de 70 graden. En als u het niet zeker weet, dan kunt u ons bellen. Wij geven u graag meer advies.